Goedemorgen, het is weer maandag. Nou ja, een week verder. Nadat ik mijn doel had aangegeven. 5 weken. Nou, dan heb ik een heel leuk weekend gehad. Het was echt heel gezellig. Best wat wijn gedronken. Lekker gegeten. Niet echt opgelet. Dus ook niet op de weegschaal staan. Dus ik heb geen idee wat ik gedaan heb het weekend qua gewicht. Dus laten we ik ga het gewoon doen. 81,5 was het volgende week maandag. Dus oké. Verrassing. Oh ja. Kijk maar. Oh, er breekt iemand vol dus. Nee, als het zo doorgaat dan heb ik over nu 4 weken mijn doel wel behaald. Ja, wat kan ik meer zeggen? Het weer is leuk, fijn, mooi. Alles gaat wel prima. Dus ik ga nu boodschappen doen. Ik moet denk ik even naar kantoor vanmiddag. Een bestelling klaarzetten voor iemand. Verder weet ik niet. Ja, boodschappen doen. Ik heb best wel trek. Eigenlijk ben ik wakker bij trek. Honger kan ik niet echt zeggen, maar ja. René heeft ochtenddienst, dat is ook fijn. Die is lekker op tijd thuis. Dus ja, plannen. Nee, deze week, vooral vandaag, ik denk dat het wel een goede week gaat worden. Als het mooi weer blijft en goede hoop. Goede motivatie, zoals ik de meeste filmpjes mee begin. Elke ochtend met goede motivatie beginnen. Dat is een fijne. Zeg, maar ik ga de boodschappen doen. Eerst even iets goed aankleden. Boodschappen doen, ontbijten. Koffie drinken. Eerst koffie drinken en dan ontbijten. Samen. Maar goed. Ik heb mijn koffie hier nog. Ik had hem even meegenomen. Even naar kantoor geweest. Om een bestelling klaar te zetten. Te kijken wat we nog hebben. Dus mijn koffie. Kijk. Dat heb ik 1,5 uur geleden gezet. Deze goede bekers. Ik zal de link plaatsen waar ik hem weg heb. Het zijn echt hoewel goede bekers. Het blijft dus goed heet. En als je daar niet op verdacht bent, dan brand je je mond. Als je er heet in hebt tenminste. Ik gebruik hem alleen maar voor hete dingen. Voor mijn koude water heb ik natuurlijk altijd deze. Een rietje vind ik gewoon heel fijn. En met hete dingen met rietjes is niet fijn. En ik heb een blikje energiedrank. Mag vast wat vocht binnen te krijgen. Of alvast. Het is lunchtijd. En ik heb lunch. Ik heb echt een hele rare. Lijkt dat ik een rauwe kip heb. Maar ik had van die. Ik weet niet of dat te zien valt. Van die. Ik heb ook een filmpje gemaakt voor het 1-op-1 recept. Met van deze. Ik weet niet of dat te zien is. Kijk. Het ziet er echt heel plastic uit. Maar ik heb nu eentje met ei en kipfilet gedaan. En kipfilet en groenten. En. Hoe ligt deze hier? En gerookte worst met salade erin. Ik had zin in een licht ontbijtje, dus het ziet er gewoon niet uit dat ik rauwe kip heb. Vind ik tenminste. Maar goed, volgens mij is het wel heel erg lekker, dus ik ga dit gewoon lekker even opeten. Verder, ja. We zullen het wel zien verder, hoe het gaat. Oké. Vandaag ging weer helemaal. Vandaag ging goed. Eigenlijk ging ik vandaag wel goed. Maar. Oh ja. René kwam thuis. En toen ging ik nog een broodje eten. En toen dacht ik ineens van. Oh, broodje weg. Geen foto gemaakt. Dus ik kan die niet hier laten zien. Toen was het tijd om warm te eten. En ik had een kipburger en een hamburger gemaakt. Moest even op. En het was op. En ik denk, oeps. Ook geen foto gemaakt.
Dus toen, ja, ik kan van vandaag dus niet helemaal aangeven wat ik wel en niet gegeten heb. Ik heb daarna nog een stroopwafel gegeten. Met een kop thee tijdens mijn Zoomles, wat weer helemaal goed ging. We hadden het even over. Nou ja, we doen elke week vertel een beetje over jezelf. En ik had een aantal zinnetjes vertaald. Waarin ik aangaf hoe eng ik het eigenlijk vind om in die groep te moeten praten. Of niet in die groep, want deze groep is echt fantastisch leuk. En we zijn het allemaal aan het leren. Ons niveau is eigenlijk, de ene is wel wat verder dan de ander. Maar ja, zo leren we van elkaar natuurlijk. Dus ik had een paar zinnetjes daarover opgeschreven. Wat was mijn punt? Oh ja. Maar het ging gewoon goed. Zoals gewoonlijk wordt het altijd duidelijk als je zoiets zegt dat andere mensen daar ook last van hebben. Een soort faalangst is het, denk ik. Maar we hebben nu 19, bijna 2 uur op de Zoom gezeten. En het was gewoon leuk en gezellig en er wordt hoop gekletst. Gewoon in het Engels. En het stomme is, daar heb ik de helft van de tijd al moeite mee. Nou, blijkbaar met het Nederlands ook. Maar goed, het wordt, ja, zoals nu na de Zoom, je gaat weg. Dan ben ik wel weer gemotiveerd om toch deze week weer iets meer te doen. Maar ja, dan is het morgen en dan is het zo volgende week maandag en dan ben ik het weer vergeten. Of vergeten, ja. Ik weet niet of het vergeten is. Ik wil het heel graag leren. Ik wil heel graag een gesprek kunnen hebben. Ik merk ook dat als er iemand op Zoom praat die veel verder is dan mij, dat ik meer dan de helft eigenlijk niet weet wat hij zegt. Dat ik het gewoon niet versta. Omdat het in het Iers is natuurlijk. Ja, dus ik moet eigenlijk een stapje harder gaan lopen tot betrekking op het Iers. Gewoon woordenschat leren. Duolingo doe ik ook wel. Probeer ik elke dag wel een lesje te doen. Maar op de een of andere manier blijft vaak gewoon niet hangen, helaas. Oh, ik krijg maar. Maar ja. Het is nu 11 uur. Ik weet niet, ik ben nog niet echt moe. Ik krijg wel energie van zo'n Zoomles op de een of andere manier. Ondanks dat je gewoon achter de computer zit. Ik zou heel graag gewoon in een leslokaal zitten. En zo een les volgen. Lijkt me veel leuker. Maar ja, het kan nog even niet. Wie weet in de toekomst. Als ik ooit eens heen ga. Als ik die angst overwonnen heb om door gewoon te gaan. Maar goed. Misschien moet ik een angst overwinnen en gewoon elke week een paar zinnetjes opschrijven. En die achter mijn filmpje aanplakken. Dus ja, misschien ga ik dat maar doen. Maar ik meteen weer zenuwachtig van. Maar goed. Terugkijken en dan mijn uitspraak. Zie hoe dat is. TikTok kan tegenwoordig ook langere filmpjes. Dus dat ik gewoon 5 minuten filmpje van mijn praten erop zet. Dan misschien krijg ik nog wel eens feedback. En wie weet nog meer mensen die wel willen helpen. Die met mij een gesprek willen hebben. Dus nou ja, dat ging heel leuk. Vandaag was op zich een leuke dag. Volgens mij is het vandaag wel goed gegaan. Ik heb niet zoveel gelopen. Niet op de loopband gestaan ook. Was mijn mijn horloge vergeten op de oplader te doen. Dus die was halverwege de dag ook leeg. Maar nee, wat een weegschaal morgen zegt. Nou, jullie zullen het zien, maar als je kijkt. Maar ik vind het allemaal wel prima op dit moment. Voel me prima.
En zoals ik altijd zeg, kijk, de brief van het ziekenhuis, ja. Het is kut dat dit zo lang duurt. Maar ja, iedereen weet waarom, denk ik. Je kan het wel gokken. Martini ziekenhuis, de helft van de operatiekamers zijn dicht. Domme corona bullshit. Dus het blijft spoken. Maar gelukkig zeg ik Zoom. Met die leuke mensen. Ik hoop dat komende donderdag de Zoom er ook weer is. Want afgelopen zondag ging hij dus niet door. Dus ja, morgen ga ik weer proberen bij te houden wat we eten. Volgens mij gaan we, hoewel het wordt wat lastig. Als het morgen mooi weer is. Morgen zou het weer mooi weer worden. Dus hoor lekker de barbecue aansteken. Kijken of ik dat een beetje gezond kan doen. Dus we zien het morgen wel weer. Voor nu slaap lekker. Denk ik. Of goedemorgen. Wanneer je ook kijkt. Ik ben al lang blij dat je kijkt. Slangenkoppel. Ik zei eerder net dat ik misschien mijn zinnetjes maar eens op film moet zetten. Zodat ik het kan terugluisteren, zodat andere mensen me misschien feedback kunnen geven. Nou, dan geloof ik niet dat er veel Nederlanders zijn die Iers leren. Of die Iers kunnen. En die mij kunnen begeleiden, willen. Maar goed, ik dacht misschien ook om een aantal angsten te overwinnen. Want zelfs op camera, dan denk ik, oh god, waarom doe ik dit? Maar hier zijn een aantal zinnen die ik voor deze week heb opgeschreven. Misschien doe ik ze allemaal, ga ik gewoon één keer door. Oké. Is braljom fianan awakal. Rinme fianan kasherworn aan schachten show kaher. Is mola brehe kjahru lunasa. Tamich ek foil kahurge gardin nua an gedin. Tame uvasach ek volum tjankige ach is bralom ek volum kilke. Kaheme nismo ama agur isjach an. Te agla orm go jeppy agas marshin mol adjanu. Gokje. Oké, nog een paar. Niel piana mora agam ach bronklodi / dohas. Da shul agam mo vreidla ach jirach lastjur den willen gier. Maar ik mee larna heren krun. Ach vragen she ervat an oer abwe mooi brocht mas veder jom a ik. Agas ma daarmee mrinach golor. Dus bonuspunten als je weet waar ik het over heb. Oh. Tot morgen.